Welkom in Marta's atelier. In een vorige video had ik het over zwart en wit en alles ertussenin. Nu heb ik een eenvoudig stilleven opgezet, allemaal grijstonen. En ik zal dit schilderen met een heel beperkt palet. En dat is ivoorzwart, wat uiteindelijk een heel donker blauw is. Ook zal ik ultramarijnblauw gebruiken, gebrande omber en titaanwit. Ik zal ook een heel klein toefje oranje op mijn palet brengen. En dit om eventueel nog verder mijn intensiteit van het blauw te kunnen veranderen. Je zal dit dus kunnen beschouwen als een monochroom kleurschema, omdat je alleen de kleur blauw en de daarmee gemengde neutrale kleuren zal zien. Het oranje zal alleen worden gebruikt om de intensiteit van het blauw te veranderen. Om dit stilleven te kunnen schilderen heb ik hier wat kleuren gemengd. En je ziet misschien, hier is een koude versie en dit hier is een warme versie. Je zou deze warme kleuren ook kunnen beschouwen als neutrale kleuren. Nu, hoe kom je aan die neutralen? Wel, gewoon door er oranje bij te voegen, zodanig dat de intensiteit van het blauw naar beneden gaat. Voor de donkere kleuren heb ik gebrande omber gebruikt, want als ik gebrande omber gebruik bij mijn lichte kleuren, wil dit zeggen dat ik eerst de tonaliteit naar beneden moet halen van het gebrande omber, want anders worden mijn lichte kleuren te donker. Dus wat heb ik gedaan voor de lichte kleuren? Ik heb hier het oranje gebruikt, die heel wat lichter is dan het gebrande omber, maar wel heel intens. Dus ik heb daar maar een heel klein tipje van bijgevoegd om hier deze neutrale kleuren te bekomen. Hier heb ik nu een eerste kleurlaag aangebracht. Dus hieronder zit een tekening en een onderschildering met rauwe omber. En dit is mijn eerste kleurlaag. Hoe heb ik dit nu aangepakt? Wel, ik heb mijn achtergrond geschilderd in de warme tinten. En het bekertje heb ik geschilderd in de blauwe tinten. Nu, in deze neutrale kleuren, daar zit oranje in, wat uiteindelijk een complementaire kleur is van blauw. En omdat deze complementaire kleuren naast elkaar zijn geplaatst, komt het blauw heel fel over. Dus als je twee complementaire kleuren naast elkaar plaatst, dan intensifiëren ze zich. Als je ze echter mengt, dan neutraliseren ze zich. Wat ik heb geprobeerd is het spelen met koude en warme tinten in het werkje hier. Ik laat dit nu drogen en wanneer het droog is, dan geef ik daar nog een tweede laag aan. En misschien wel een derde indien het nodig moest zijn. Nu heb ik een tweede laag aangebracht en heb ik geprobeerd althans om warm en koud wat in evenwicht te zetten. Dus ik heb wat meer warmte gebracht hier in het kannetje. Ook in de bloem hier die ik fel vereenvoudigd heb. En ik heb ook geprobeerd van hier in die warmte wat koudere
tinten te brengen. Dus ik laat het nu voor wat het is en ik vond het wel een heel goede oefening om eens met een monochroom palet te gaan werken. Ziezo, dit was het voor deze video. Hopelijk vonden jullie het interessant en probeer zeker ook eens een monochroom kleurschema. Tot in de volgende. Dag!